Een hele goede middag allemaal. We zijn in Eindhoven vandaag. Daar is vanavond Glow. En nou ja, aangezien Eindhoven één treinstation hier vandaan is, van mijn vakantie is, dacht ik, nou, laten we dan maar eens gaan kijken. Het is heel koud. Echt heel koud. Het is 4 graden, maar voelt als min 5 of zo. Dus nou ja. En ik ben mijn sjaal vergeten in het huisje. Dus ik ga zo even een sjaal scoren bij, ja, weet ik veel, de Primark of zo. Want anders hou ik het niet vol tot vanavond. Nou, als het wordt leuk, zie je dan. Laat ik het aan jullie zien. Tot straks. Ik match weer eens een keer mooi met een plafond. Met mijn regenboogtas en schoenen. De Vlinderstraat is denk ik ook onderdeel van Glow. Dus dat gaan we vanavond eens bekijken met lampje. Hallo, vanaf Eindhoven station. Het is een beetje donker, want over 2 minuten begint Glow. En nou, iedereen kijkt naar het station. Ik heb geen idee wat gaat gebeuren. Hier naast me zitten blokken. Daar gaan lichtjes aan, dat heb ik al gezien op een foto. Maar verder geen idee. Dus geniet met me mee, zou ik zeggen. Thank you.
Thank you.
Shine a beacon of it on the earth, cool, you know, I'm on. Now I'm on.
Vlinders! Nu met lampjes, kijk nou. Dat is toch gaaf, hé. House of Legend! Aber es wäre ja kein magisches Haus, wenn man einfach so durch den Haupteingang rein spazieren könnte. Genau. Deswegen machen wir das anders. Um reinzukommen, müsst ihr im Hinterhof durch die Wand schmelzen. Ihr schafft das. Ihr müsst nur an euch glauben. Zo, ik sta weer op station Geldrop. Het is vandaag dinsdag. En ik ga zo meteen met de trein naar, let op, Den Haag. Dus ik denk, ga je daar nou weer doen? Dat is team uitje van mijn werk. En we gaan naar het Kinderboekenmuseum. En ja, ik dacht, ja, ik kan niet meegaan. Maar stiekem vond ik het ook wel heel leuk. Het is alleen wel flinke reistijd, 2 uur. Met een halve overstap op Eindhoven. Maar de trein vanaf Geldrop naar Eindhoven gaat maar 1 keer in 1,5 uur. Dus je hebt niet zoveel keus. En ja, je bent op vakantie. Dat weet ik wel. Maar ja, goed. Weet je. Dit zijn ook leuke dingen. En het is het eerste teamuitje eigenlijk sinds ik hier bij de bibliotheek werk. Want ja, door corona kon dat natuurlijk allemaal niet. Dus ik dacht ook, ja. Ik ga gewoon lekker toch. En dus daar heb ik wel heel veel zin in. Dus nou, we gaan het zo meteen zien. Ja, dus ik neem jullie misschien straks nog even mee het Kinderboekenmuseum in. Ik moet even kijken hoe het werktechnisch kan. Maar dat komt vast goed. Dus tot straks. Dit is de tentoonstelling van Kikker. Kijk nou. Even zien met van thank you.
Hele goede middag op deze woensdagmiddag. Ik had een beetje een slow start vandaag, dus ik heb lekker gepuzzeld. Schiet wel aardig op, zoals je ziet. Ik sta op het punt om jullie mee te nemen naar de begraafplaats hier in Mierlo. Dat is ook een begraafplaats, ik geloof, van de Tweede Wereldoorlog. Daar is een geocache. En ik moet op die begraafplaats een aantal vragen beantwoorden over mensen die daar, die daar liggen. En ik heb net gezien dat het over een uurtje gaat regenen. En ik heb vanmiddag nog Tour to go bij Bakkerij het Stoepje in Gelderop Centrum. En ik heb gezien dat er in Gelderop best wel een hoop minibiebs zijn. Dus ik wil eigenlijk even kijken of ik dan tijdens die regenbui dan gewoon een aantal minibiebs af kan rijden. En dan naar Tour to go kan halen en dan weer terug naar het huisje. En dan gaan we zien of er iets lekkers in zit om vanavond te eten. Gisteravond heb ik gewoon lekker wat makkelijks gehaald. Want ja, ik was natuurlijk pas laat thuis. Maar ik heb hier, als het goed is, nog een soepje staan. Hoop ik. Ja. Ik heb nog een soepje. Dus ik hoop dat we iets van brood meekrijgen. Wat lekker is om samen te eten met een soepje. Ik heb eventueel ook nog ragout staan. Dus dat is ook wel lekker als ik iets van broodjes heb om dat erbij te eten. En dan gaan we het wel zien. Dus we gaan nu naar de begraafplaats toe. We rijden daar even naartoe omdat het best wel... ik zit best wel achter op het park. En omdat het over een uurtje gaat regenen en ik niet precies weet hoe lang de geocache duurt. Doen we maar even het zekere voor het onzekere. Voordat we dadelijk in de stroom in de regen weer verder moeten. Dus ik zie jullie zometeen bij de begraafplaats. Zo, ik heb inmiddels geparkeerd. Kijk, zo nat is het hier nog. Hier zo modder. Bah. Ik had nog een parkeerplaats wat dichterbij. En nu hoef ik alleen maar over te steken. Dus dat is heel fijn. Gezien het voor 3 kwartier of zo gaat regenen en ik niet weet hoe lang ik hier precies bezig ben. Grote uitdaging hier wordt oversteken. Maar goed, dat gaat lukken. Natuurlijk zonder camera. Dat doen we op een veilige manier. Maar er zit hier ook een heel mountainbike pad. Hele routes. En informatie over de begraafplaats. Nou, de begraafplaats is dus daar. Het is nu rustig. Dus ik ga nu gelijk oversteken. Ik ga de begraafplaats op en daar ga ik verder niet filmen. Maar ik ga hier dus een aantal vragen beantwoorden. En ik hoop daarmee een cache te vinden. Misschien heb ik de cache wel even aan jullie laten zien. Maar dat ligt er een beetje aan waar die verstopt ligt en wat er kan. Inmiddels ben ik onderweg naar de cache. Ik ga een beetje proberen tempo op te voeren. Want er komt zo meteen een heleboel regen aan. En ik heb wel een parapluutje bij me hoor. Maar ja, als je geen cash moet loggen in de nattigheid, is nooit zo fijn. Maar goed, we gaan het wel zien. Zal het wel goed komen? En zo niet, dan worden we nat. Ik ben hier trouwens in het bos. Mooi bos. Lekker de herfstkleurtjes erin. Ondanks dat het dus al eind november is. Dat is wel, vind ik altijd wel heel mooi om dan zo in het bos te lopen. Oké, ik heb even zoeken de geocache gevonden en ik ga hem even aan jullie laten zien. Nou, dit is de geocache. Zoals je ziet gewoon een doosje eigenlijk met daarin een boekje. En in dat boekje ga ik zo meteen mijn geocache naam opschrijven. En dan kan ik hem online nog invullen dat ik hem heb gevonden. En dan is het goed, is het klaar. Dan ruim je hem weer netjes op waar je hem gevonden hebt. Dat ga ik jullie niet laten zien uiteraard. En dan ga je door naar de volgende. En ik ben precies op tijd in de auto.
want hier is de regenbui die ik net aan zag komen. Zo, daar ben ik weer even. Ik ging to go halen op het, van het stoepje op de markt. Er zat in 3 croissantjes, eentje heb ik al op. En een kaasstengel, 2 kaasstengels, eentje heb ik al op. Worstenbroodjes of zoiets, denk ik. In ieder geval iets wat je op moet warmen, zoals huizenbroodjes. Witte afbakbroodjes. En 4 wafels. Grote wafels, eentje heb ik al op. En ik zei jullie al dat ik dan een lekker soep ging eten. Als ik iets van broodjes bij had. Dus ik ga lekker een broodje opwarmen in de oven. En de rest is lekker voor morgen. Of overmorgen. En een soepje erbij. En verder zie ik wel wat ik lekker ga eten. Ik denk dat ik deze lekker bewaar voor vanavond eentje te eten. En dan komt het vast helemaal goed. Dus dat wordt mijn diner. Zo, toen was het alweer donderdag. Ja, de ene lachen erom, hoor je dat? Het is prachtig weer vandaag, kijk. En ik ga vandaag wat geocaches doen in Geldrop en omgeving. Was ik natuurlijk gisteren ook al mee begonnen, maar het was zo slecht weer. Dus ik heb net nog wat opgelost. En we gaan een stukje wandelen, een stukje met de auto. Ik heb net al een mini-beep cache gedaan. En nog in een andere mini-beep die ik tegenkwam. Of wat boeken gebracht, want ik had zelf 2 dozen met boeken meegenomen. En ik geloof dat ik nu nog 1 boek over heb. Dus dat is mooi, want dat waren boeken die bij mij in de mini-beep niet gehaald werden. Dus ik dacht, nou, dan wordt het tijd om ze in een andere mini-beep te zetten. Ik had een doos kinderboeken mee en een doos volwassen boeken. Nou ja, en die zijn eigenlijk op eentje na op dit moment allemaal weg. Dus dat is heel fijn. Nou, ondertussen loop ik even terug naar de auto. En dan ga ik op straks naar het volgende punt. Zo, ik heb thuis een puzzeltje opgelost. Een mystery heet dat. En ik heb daar wel net de cache gevonden. Kijk, dat ziet er dan bijvoorbeeld zo uit. Dat is heel anders dan gisteren. Met een magneet, dus dat betekent dat hij vaak ergens onder hangt. Of tegenaan hangt. Dat was in dit geval ook het geval. Dus ik heb het logboekje getekend. Dat zie je hier, het logrolletje zeg maar. En ik ga hem zo terughangen. En uiteraard ga ik jullie niet laten zien waar ik hem terughang. Dit is nou precies zo'n paadje waar je zonder geocache eigenlijk niet zo snel komt. Als je niet uit deze omgeving komt. Nou, ik zie wel een uitdaging. Water. En daar is ook water. En daar is ook water. Dus even kijken wat handig is. Water zo denk ik. Als jullie straks een geel horen, heb ik hele natte voeten. Ik heb mijn regenboogschoenen aan. Ik denk dat ik die vanavond even moet poetsen. Nog een keer. Dat zeg ik. Ook dat hoort bij geocache. Vieze schoenen. Nou, dan doe ik hier langs, jongen. Dan komt het goed. Het is maar water. Modder eigenlijk. Het is hier wel heel mooi. Er staat een reiger hierachter. En daar loopt gewoon de weg. En daar gaan we straks overheen over het bruggetje. Dus ja, ik had ook over het fietspad kunnen lopen, maar ja. Hè? Een beetje avontuur is altijd leuk. En ik vond nog een mini-beep. Yippie. Nu zijn echt allemaal boeken op. Hoewel, ik heb net een nieuw boek meegenomen. Dus, maar van mij, alle boeken zijn op.